Als topsporter heb je maar één doel. Die medaille, het podium, de beker. Laten we eerlijk zijn, je wil gewoon de beste zijn. En daar heb je alles voor over. Trainen, rusten, meer trainen en nog meer trainen. Natuurlijk, het is zwaar en er liggen allerlei verleidingen op de loer. Bijvoorbeeld het gebruik van doping. Maar zeg nou zelf, als je op het podium staat, voel je jezelf dan echt de winnaar? Wees daarnaast zorgvuldig met medicijnen. Check van tevoren bijvoorbeeld of die astma-inhalator wel is toegestaan. En vergeet niet om regelmatig te laten weten waar je bent. Een andere verleiding is matchfixing. Het begint vaak met een onschuldig cadeautje of diner, maar uiteindelijk dwingen ze je misschien een wedstrijd met opzet te verliezen. Denk van tevoren goed na over welke informatie je deelt. Vertel je iemand over je blessure en die wet vervolgens op jouw wedstrijd, dan ben jij verantwoordelijk. En, wet natuurlijk nooit op je eigen sport. Zoals je ziet, ook in jouw vak is het belangrijk om de regels te kennen. Want alleen dan kun je maximaal focussen om de beste te worden. Jouw sport. Eerlijk, integer en gezond.